was obsessed met Whitney. En ik was zo, I will always love you. Ik moest en ging dat nummer kunnen zingen. Dat moest gewoon. Dus ik sloot mij op in de badkamer en ik ambeteerde heel mijn huishouden met dat gewoon opnieuw en opnieuw en opnieuw te kelen gewoon. Totdat ik dacht van, that was good. I hit that note. Dat ik echt zo dacht van, oké, next song. En zo is dat gewoon blijven gaan. Dat ik een bundeltje had met lyrics. En daar telkens gewoon een blad uit pakte. En dan dat nummer gewoon blijven zingen. Totdat ik het kon. En ja, dat is rond de leeftijd van 12 of zo. Was dat wel van, oké. Als ik mijn best doe, dan kan ik alles. Ik ben begonnen met zingen toen ik een jaar of 10 was. En dan het eerste optreden dat ik heb gedaan was ik 14. En toen waren mijn ouders daar wel zo een beetje tegen. Zo van, allee, niet zoveel mensen maken het in die muziek, laat dat maar zijn. Maar dat is bij mij gewoon altijd blijven hangen. Dat is gewoon iets waarmee dat ik mijn emoties verwerk, mijn frustraties verwerk. Ik kan geen één dag gaan zonder naar muziek te luisteren. Als ik op een bus zit en ik heb mijn oortjes niet mee, dan zijn dat echt de 30 ergste minuten van de dag. Als ik het bekijk op muzikaal vlak, heb ik een vertraging gehad op mijn rit door het feit dat ik moeder ben geworden. Maar nu dat mijn dochter ouder is en dat ook snapt en ook naar optredens kan komen, heb ik dat ook allemaal terug kunnen oppikken. Dus nu voel ik mij een beetje in de positie dat ik zo in 3-dubbele vitesse moet gaan. Omdat ik dat niet heb kunnen doen een paar jaar terug. En ik kijk er gewoon naar uit om te groeien zo. Want nu, wat we nu doen, dat is tof en dat is goed. Maar je blijft snel steken in dezelfde routines en in, oké, dat kan ik. Maar er zijn zoveel dingen die ik niet kan, die ik ook wil kunnen. De mensen rond u, dat bepaalt ook wel heel veel. Als je ziet van, oké, ik ben echt omringd door mensen die dingen willen en dingen doen en ervoor gaan. Dat geeft u ook goesting om op diezelfde trein te zitten gewoon. Dus ik denk dat de toekomst er goed uitziet, maar we gaan wel hard moeten werken. En dat is wel tof om hier en daar, als je optredens krijgt en als je optredens doet, dat je dan zo bevestiging krijgt en dan mails die binnenkomen een dag na een optreden, dan wil je dit hier komen spelen en dat komen spelen, dan weet je wel zo ergens van, oké, we got something here. Deze is goed, mensen willen het horen. We zijn een unpolished diamond. Er moet nog veel werk aan gebeuren. Maar als wij op dezelfde golflengte blijven allemaal, dan komen we er wel. Maar het ziet er goed uit. Ik geloof erin. Ik ben iemand met een positieve ingesteldheid. En dat denkt van vallen en opstaan. En gewoon keep on going. Stilstaan is geen optie. Het is gewoon geen optie.